Koffie had je al, hè? Het ziet er anders uit zo weer, hè? Ja, het is mooi. Jij bent natuurlijk al vroeg op pad geweest. Ja, een klein wandelingetje. Ik was vroeg wakker. Iets na zonsopkomst. Het is wel leuk, want het is echt hier een grote droge zandbak. Maar ik ga straks een kilometer of, nou het zal het zijn, 5-6 naar het noorden. En daar is het heel nat. Dus er stroom ook beken. Zit je weer echt... een heel andere omgeving? Ja, totaal anders. Ja. Ook wel even leuk, hè? Ja. Nou, wat ik ga doen is ook wel spannend. Vind ik altijd wel leuk als we op zoek gaan naar de adder. Ja, dat is gaaf. De enige giftige slang in Nederland. Dat idee alleen al, hè? Als je dan ertussen loopt, dat je denkt, hey. In één keer duiken ze dan op. Ja. Dus, en als het weer een beetje zo blijft straks, dan warmen ze zich ook op. En dan komen ze vanzelf tevoorschijn. Ja, dat wel, hè? Over voorzichtig gesproken, had je nog teken? Gisteren, ja, echt wel, hoor. Ja, ik denk vooral door die bosbessenstruiken. Er zit natuurlijk veel tussen. Ja. Ik zat er wat in te voeten met mijn handen. Maar ik heb mijn kleren goed uitgeklopt gisteren. Ik denk, doe ze ook niet weer aan. Dan, Ik heb er eentje zien lopen op mijn lijf. Dus ik hoop dat ze verder afwezig blijven. Ik zou je best wel aan kunnen wennen, jij niet? Zo elke ochtend lekker een ontbijtje buiten. Nou ja, als de zon schijnt. Daar heb je wel gelijk in, je moet er niet aan denken om hier te zitten als het met bakken uit de lucht komt. Nee. Dan zit je in die tent en dan gaan de vogels stil. Dit is beter. Kijk, het begint een beetje te stollen. Oh, het houdt het dingetje een beetje af. Oh ja, gok maar. Ja. Die Veluwe, die is 150.000 jaar geleden ontstaan. Toen kwam hier dat ijs en daardoor zijn die hele hoge, droge, zandige en grendige stuwwallen ontstaan. Maar op een aantal plekken waar het ijs lag, lag een soort van lobben, bijna vingerachtige structuren. En die plekken waar het ijs lag, die waren heel erg diep. Hele mooie omgeving. Maar ook met dit gekke meer. Dat heeft daar niks mee te maken, want dit is in de laatste ijstijd, iets van 15.000 jaar geleden ontstaan. Toen was die ijs koud, zat die ijs in de grond. En dat ijs dat werd aangevuld met water, werd een steeds dikkere klomp. Die groeide boven het water uit, de grond schoof eraf en uiteindelijk bleef er dit meer over. Ontzettend diep, wel 15 meter. En hier diep onder de grond, op de bodem van dit meer, ligt allemaal prut. En die prut die is in de afgelopen 10, 15.000 jaar opgebouwd. En als je die prut gaat onderzoeken, dan kom je er allerlei pollen in tegen. Pollen bijvoorbeeld van berken, waar ik last van heb, hooikoorts. En als je dat gaat onderzoeken, dan geeft die laag slip dus een beeld van hoe het landschap, de plantengroei, er lang geleden uitzag. Dus we weten bijvoorbeeld op welk moment de heide tevoorschijn kwam of heel dominant werd. En ook heel grappig, dat in de Gouden Eeuw vind je hier heel veel henneppollen terug. Ja, hennep is helemaal geen wilde plant in Nederland, dus waren toen niet massaal aan het blowen. Nee, ze verbouwden hennep om daar vervolgens touwen van te maken. En die touwen die gebruikten ze weer op de grote schepen die naar ver weg staan voeren, naar Indonesië of waar dan ook. Dus dit meer, de bodem van dat meer, is eigenlijk een heel belangrijk archief van hoe dit landschap ooit was. Nou, zo'n 100 jaar geleden werd dit meertje aangetakt op een van de zijbeekjes van de Staverdense Beek. Want ze wilden wat meer water in die beek hebben om de watermolens goed te laten draaien. En die beek, de Staverdense Beek, die ga ik vandaag een heel eind volgen over het mooie landgoed Staverden. We zijn al uren aan het zoeken hier overal tussen. Ja. En dan vinden we zo'n gave zandhagedis. Ja, inderdaad.
Het is nog redelijk vroeg in de ochtend, maar het is al aardig opgewarmd. En zandhagedis die houdt daar wel van op zich. Het is een prachtig mannetje hebben we gevonden. Dat kun je zien in deze periode aan de mooie kleur. Een hele mooie felle groene kleur. Het is om de vrouwtjes te verleiden, hè? Dus de paringsperiode breekt aan. En hoe mooier ze eruit zien, hoe meer kans ze hebben voor een vrouwtje natuurlijk. En jij zegt, het ziet er mooi uit, maar hij heeft eigenlijk een soort rokje aan. Hè? Dat hele veld, dat hangt hier achter te wapperen. Dat is ook wel bijzonder om te zien. Deze hagedis is aan het vervellen. Daar kom je niet heel vaak tegen. Maar deze dus inderdaad wel. Deze is zijn pyjama uit aan het doen, zou ik maar zeggen. En nou is hij al heel mooi van kleur. Maar als dit af wordt gedaan en je ziet het hier aan de flank al, zeg maar. Ja, dan ziet hij natuurlijk helemaal prachtig uit. En dan heeft hij gewoon een grote slagingskans om een mooi vrouwtje te regelen. En als hij nou een vrouwtje vindt dan, hè? Ja. Hoe gaat het dan vervolgens verder? Paren natuurlijk, maar... Ja, nou ja, ze maken elkaar een beetje het hof, hè. Ze gaan een beetje om elkaar heen dartelen en uiteindelijk begint de paring. Zandhagedis legt eieren. Het vrouwtje legt de eieren op zandige plekjes, een beetje tussen de heide. Wel een beetje verstopt, maar wel op zandige plekjes. Vandaar dat ze ook dit soort gebiedjes nodig hebben. Je ziet hier stukken zand tussen, zeg maar. Ja, die leggen ze een centimeter of 5-10 in het zand. Het vrouwtje trappelt dat even mooi aan en laat het met rust, zeg maar. Mooi, hè? Ik vind het zo'n sympathiek beestje, ja niet? Ja, super. Ja, dat is echt heel mooi. Kraakheldere beek. Mooi, kronkelend. En je ziet ook meteen dat we in het beekdal zitten. Want het is de Veluwe meestal heel droog, schraal, groeit er niet zoveel. Hier staat nu pinksterbloemen te bloeien op de oevers. Aalbes, rode kanoeienstruiken, wilgen zelfs. En dat zijn planten die je op de hoge droge Veluwe echt niet tegenkomt. En dat heeft allemaal te maken met die beek. Want die overstroomt hier regelmatig de oevers. Maakt het wat voedselrijker. Daardoor krijg je echt een gigantische variatie aan planten. En die beek is ook heel schoon. Althans, relatief schoon. Het heeft een beetje last van de intensieve landbouw hier in het dal omheen. Maar in ieder geval is die heel natuurlijk. En het is heel rijk aan vogels. En een van de vogels die je de hele tijd zit te zingen. Dat is een heel klein beestje. Ik heb hem niet gezien, dus moet ik hem nog even opzoeken. Dat is namelijk het vuurgoudhaantje. En dat is een heel klein beestje. Je hebt het goudhaantje, die is nog ietsje kleiner. Het kleinste vogeltje van Europa. Maar het goudhaantje zit daar ietsje boven. Lichtgewicht, klein pingpongballetje. En dat is hem niet. En het zijn hele mooie vogeltjes. Daar zit hij wel. Ja, luid zingend, takje. Zo, mooi. Een prachtig beestje. Met een zwarte oogstreep, lijntje wit en bovenop zijn kruin knal oranje. Zijn goudhaantje, zijn vuurgoudhaantje. En dat is wel leuk. Die vuurgoudhaantjes die zitten nog geen 100 jaar in Nederland. Dus mijn voorvader die kon in Nederland, ja, de trektijd misschien af en toe vuurgoudhaantje zien, maar broedend lukte gewoon niet. En het gewone goudhaantje, dat zit altijd op die drogere zandgronden. Dan zit hij in de naaldbossen. Dat vuurgoudhaantje dat zit vaak in gemengde bossen of zelfs dit soort rijke bossen. En hier zijn ze niet heel makkelijk te zien, want ze broeden hier waarschijnlijk in de eiken die met klimop begroeid zijn. En ze zingen heel hoog. Ik heb nog geluk, ik hoor ze nog, maar waarschijnlijk als ik wat ouder word, hoor ik ze ook niet meer. Typisch vogeltje, dat zit hier weer. Van landgoed Staverde. Tussen die randjes, dat vinden ze fijne plekjes. Ja, vooral die randjes hier en dan net achter of net voor die heidestruiken, zeg maar. Vaak op het mos. En daartussen moeten ze... Oh, daar ligt er een. Nou. Ja, ik heb hem. Zo, hé. Hey. Gaaf, dat zag je wel heel snel. Ja. Kijk, een mooi addermannetje. Jongen. Geweldig, hè? Die schubbenhuid is bijna
Er zit een glans overheen en lijkt het bijna fluwelig, hè? Haast. Ja, klopt. Ja. Het lijkt alsof die net verveld is. Dus na de winterslaap, hè, dan gaan ze op een gegeven moment eerst wat opwarmen. Dan gaan ze vervellen. En dan ook zien ze weer op een mooiste eruit. En daarna gaan ze actief op zoek naar vrouwtjes. Dus dit dier ziet er prachtig uit. Mooie gecontrasteerde tekening op de rug. En schitterend, absoluut. Vel oranje oogjes, hè? Ja. Ze hebben fel oranje en inderdaad zo goed als rode ogen. Met een verticale pupil erop. En een mooie oogschub erboven. Waardoor het lijkt dat hij wat agressief is. Dan denken mensen ook vaak dat het een agressief beest is. Dat is hij totaal niet. Het is een hartstikke rustig beestje. En vooral als je hem niet verstoort, dan doet hij je niks. Nee, vooral het imago van een heel gevaarlijk, giftig beest, ja, toch? Ja, dat is het. Het is ook een giftig beest. En wij zitten er met onze neus bovenop. Ja, inderdaad. Ja. Kijk, ik heb natuurlijk wel de nodige handschoenen. Want een bijt van een adder is niet prettig, zeg maar. Maar agressief zijn ze totaal niet. Nee, hij zal eerst gaan sissen. En daarna zal hij nog een keer schijnaanval doen. Als je hem nog verder gaat verstoren. Daarna zal hij je bijten en dan zal het 9 van de 10 keer een droge beet zijn. Dus wel een beet, maar dan injecteert hij geen gif. Nou ja, als je dan nog verder gaat, hè, je gaat hem dan nog verstoren. Dan kan hij een keer grijpen, maar dat lijkt mij logisch. Zo ziet hij is nu hartstikke mooi rustig. Hij heeft ons allemaal goed in de gaten, maar hij zal niet wegvluchten en hij zal je ook niet aanvallen. Hij houdt het allemaal wel goed in de gaten. Zie, hij heeft het. Goed kijken, hij volgt je heel goed. En nu is het grasland vooral groen. Als je hier in mei, juni komt, dan is het hier een kleurenpalet. En hele bijzondere plantjes groeien hier. Onder andere orchideeën. En zo vroeg in het voorjaar bloeien hier onder andere dotterbloemen. En dotterbloemen die zijn ook heel bijzonder geworden. En hier groeien ze in het beekbegeleidende grasland, zoals dat zo mooi heet. Dat is gewoon het grasland langs de beek, af en toe of stroomt het. En in ieder geval is het knettervochtig, want daar houden die dotterbloemen van. En dotterbloemen zijn heel zeldzaam geworden. Vroeger heel normaal, alle natte graslanden stonden ze. En nu, als je bij de boer gaat kijken, staat er eigenlijk vooral gras. Gras wat de boer heeft gezaaid, wat de koe moet eten. Maar hier op landgoed Staverden beheren ze dit als half natuurlijke graslanden. Een beetje graslanden de tijd van Ottensien, van heel lang geleden. En daardoor staan hier die dotterbloemen nog en later in het jaar al die andere planten. En het is een prachtig plantje. Eigenlijk is het gewoon een boterbloem, maar dan wel heel groot. Heel veel meeldraden, heel mooi. En heel kenmerkend dat, ja, grote ronde blad. Maar eigenlijk is het gewoon een boterbloem, maar ontzettend zeldzaam geworden. Ik vind het een prachtig mooi dier, dat is wel duidelijk. Ja, maar je zet je er ook voor in en dat is niet zonder reden, want echt denderend goed gaat het ook niet met het beest. Nee, klopt inderdaad. Er worden gelukkig nog steeds goede aantallen adders waargenomen, tenminste op de goede plekken. Maar als je de periode kijkt over meerdere jaren, dan laat hij gewoon een matige afname zien. Ja, dat is best wel een kwetsbaar dier is het aan het worden. Dat is dan wel zorgwekkend, maar waar ligt het dan aan? Ja, dat ligt aan verschillende dingen. Vernietiging van het habitat, zeg maar. Het habitat waar ze in zijn leven wordt gewoon minder geschikt. Door verdroging of door versnippering. Het wordt geïsoleerd en het wordt door verbossing bijvoorbeeld. Het groeit dicht. Wat voegt die adder voor jou persoonlijk nou eigenlijk toe aan dit gebied? Ja, het is natuurlijk een fantastische verschijning om zo'n beest hier te zien. Enerzijds omdat hij er gewoon prachtig uitziet. Indrukwekkend en het is gewoon een mythisch geheel, zeg maar. Anderzijds tekent het ook gewoon het gebied, zeg maar. Als de adder erin leeft en de adder doet het goed, dan gaat het ook goed met het gebied. Dus het is echt een graadmeter, zeg maar. Ja. Het is gewoon een heel stoer beest ook, natuurlijk. Ja, het is ook een stoer beest, absoluut. Ja. Ja, het is gewoon prachtig en het is elke keer weer leuk om het om er een te vinden en om er een te zien. Prachtig oud bos hier.
dikke beuken. En een van de bewoners van dat beukenbos hier, dat is de zwarte specht. En de gins, in een van die beuken, niet eens een hele dikke beuk, er zijn veel dikkere bomen, zit zijn nest al daarbovenin. Opengehakt een rondje. En gezien de tijd van het jaar vermoed ik dat ze daar op eieren zitten. En die zwarte spechten zitten nu, hoop ik, in dat hol. En het is wel leuk, want ze maken ieder jaar zo'n nieuw nesthol. Dus als die eenmaal gebruikt is, verlaten ze het hol en maken ze weer een nieuwe. En die oude holtes die worden dan vaak gebruikt door bosuilen of door boomarters of andere holbewoners. Dus wat dat betreft zijn ze heel belangrijk in dit soort bossen. Nee, volgens mij... Ja, steekt even zijn kop eruit. Oh, het is een mannetje. En weer weg. Dan zit blijkbaar het mannetje nu op de eieren. En het mannetje kun je eigenlijk heel makkelijk kennen, want die heeft echt zo'n hele petje. De bovenkant van zijn hoofd is vuurrood, terwijl de rest van de zwarte specht is zwart. En als je een vrouwtje van de zwarte specht hebt, dan heeft hij alleen de achterkant van zijn hoofd rood. En je moet je nog bedenken, het zijn joekels van beesten. Ze zijn 50, 60 centimeter lang, 60, 70 centimeter spanwijdte, met een flinke kraai. En ondanks dat formaat en ondanks het geluid, want je hoort de hele tijd op de achtergrond het andere, ja, het vrouwtje dus, roepen. Kru, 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 kru. Maar meestal kom ik niet verder dan een zwarte schim die door het bos heen gaat en dan houdt het mee op. Zo'n kopje uit een hol is al heel wat. Verspreid over de Veluwe liggen tientallen mooie landgoederen. Maar niet altijd was het de rijke adel die zich hier vestigde. Op het kleine landgoed Barrebos bij Hulshorst moet de landheer zelf aan de slag om zijn terrein op orde te houden. Er zijn mensen die komen en die verklaren me voor gek. Dus wat dat betreft... Nou, misschien ben ik wel gek, maar... Wat zeg jij dan? Ik vind het leuk. Dat zeggen? Dan zeg ik, ja, god, ieder zijn meug. En ik vind dit leuk. Ik hou hiervan. Ik ben even met mijn voeten in de aarde, op de aarde. En terug naar iets heel elementairs. Dat vind ik leuk. Je houdt hiervan, maar het is je ook eigenlijk met de paplepel ingegoten. In die zin dat het in jullie familie zit. Ja, ik had een grootvader die woonde hier. Ik zal je straks zijn hutje laten zien. En heel sprookachtig. Niet spookachtig, maar sprookachtig. En daar kwam ik natuurlijk als kind al vaak. En dat maakte wel indruk op mij. Je moet dus ook ergens geraakt worden door zo'n stukje bos. Overigens waren de bomen die je nu ziet toen, ik denk, minder dan de helft zo hoog. Dus... In 50, 60 jaar komt er een heel stuk bij. Het gedachtegoed van jouw opa was anders. Er werd gezegd, we gaan hier een plek creëren voor mensen die echt terug willen naar de kern van zichzelf. De rust weg van het alledaagse. Het was ook een beetje mode, laten we eerlijk zijn. Begin vorige eeuw, toen trokken velen zich terug in hutten, in sobere onderkomens, om daar zichzelf terug te vinden. Een beetje een reactie op de industriële revolutie die daarvoor lag. Eigenlijk nog voor de Eerste Wereldoorlog. Toen had je zo'n hype om in hutten te gaan wonen. Je hebt ze ook in het Gooi. Je hebt ze hier verderop in Nunspeet gehad. Je hebt overal op diverse plekken in Nederland heb je van die huttenkolonies gehad. En mijn grootvader was secretaris bij Frederik van Ede. Die ook zo'n huttenkolonie had gesticht. Walden in Bussum. En dat vond hij een fantastisch idee. En Walden was al lang failliet, al lang ter ziele. Maar toen heeft hij dat idee meegenomen en hier op de kale, woeste Veluwe. En hier was de grond inderdaad nog woest en ledig in die tijd. Heeft hij hier stukken land gekocht die toen net gekapt waren. Het was bos en dat stond ooit bomen net als dit. Die waren er allemaal afgehaald, dus het was eigenlijk vrij waardeloze grond. Die heeft hij dus voor betrekkelijk weinig geld kunnen kopen. En anders zou er niks gezien. Toen is hij gewoon 80 jaar gaan zitten wachten en toen was er weer een bos. Ze zit erop. Oh, dit is heel mooi. En fantastisch goed te zien. Dit zware hamerkop. Dit oogje zelfs. Uitgespreide staart waarmee hij zich vasthoudt tegen de stam.
wisselen. De andere vliegt weg. En dan neem ik aan dat ze naar binnen gaat. Ze kijkt af en toe naar binnen. En dan duikelt ze erin. Nou, dit was denk ik de afwisseling van de wacht. Waarschijnlijk zit het vrouwtje nu te broeden. En over een uur of twee uur of een paar uur komen ze weer tevoorschijn. En dit is echt heel gaaf. Beesten broeden zo'n 100 jaar in Nederland. Vooral in dit soort oude bossen. Maar dat je er eentje ziet en zo mooi, ja, dat gebeurt mij zelden. Nou is het weer een leeg holletje waar iets diep in zit. En dan moet je weer gaan wachten. Maar wij hebben hem. Super. Zo. We gaan hier links. Ja, dit paadje dat liep ik dan ook toen ik een jaar of 7, 8 was. Dat was. Mijn grootvader was namelijk tolk-vertaler. Die werkte altijd in dit huisje. Dat was eigenlijk zijn werkhut. En je mocht hem nooit storen. Dat was. Daar stond bijna. Daar was hij niet voor in. Die kon niet even gewoon aanwijzen. Daar stond doodstraf op. Och. Maar ik had dan de vergunning om zo nu en dan. Mocht hij komen, mocht ik hem storen. Zo rond een uur of 10:30. En dan mocht ik hem halen. En dan ging ik hem koffie drinken in het huis. En dan zat hij hier te werken. En het hoogtepunt wat ik heb mogen meemaken is dat ik een keer een nacht heb bij hem mogen slapen. Ja, toen was dat was echt het, in het heilige der heiligen. Hè? Je grootvader was niet echt benaderbaar. Nou, als hij werkte, dan wilde hij niet gestoord worden. Daarom zat hij hier. Want verder was het te veel gedoe en daar had hij ontzettend veel last van. Dus hij ging hier zitten in de doodse stilte, vogeltjes. En nou ja, net als nu eigenlijk. Maar dat slapen was natuurlijk een heel ritueel, want dan werd je 's morgens om 7:00 wakker. En dan zei hij, nou, nu gaan we naar buiten. Het was helemaal niet zo mooi weer. En dan werden wij hier, werd ik hier poedelnaak neergezet. En dan had hij een emmer, grote emmer koud water. Zegt hij, nou, dan mag je hier even nat maken. Als kind van, hoe oud was je toen? 8 of zoiets. Ja. En tot slot keerde hij de rest van de emmer over mijn hoofd uit. Hij zegt, dat is goed, daar word je groot en sterk van. En jij dacht toen? Nou, ik vond het fantastisch, ik vond het spannend. Ik vond het helemaal niet eng. Ik dacht, dit hoort bij het ritueel. En dan ging hij een boterhammetje besmeren. En dan vertrok ik weer naar mijn grootmoeder. Had je eigenlijk best een heel mystieke grootvader ergens? Hij was heel mystiek. Aan de ene kant wist je wat je aan hem had, maar ook weer niet misschien. Inderdaad. In een heleboel dingen wist ik absoluut niet wat ik aan hem had. Maar ik had wel een grote bewondering voor hem. En waarom nou precies? Ja, omdat hij heel erg standvastig en eigenzinnig was. Hij wist ook heel veel dingen zeker. Heel tenminste, dat dacht ik als kind. Later bleek dat hij dingen helemaal niet zeker weet. Hoed u voor degenen die het zeker weten, zei Jan Terlouw al. Maar als kind was het een rots in de branding. Ontzag had je voor hem? Ja, ook wel. En diep respect misschien? Ja. En ik hield ook wel van die man. Het was iets, hij had iets, dat nou familiebanden zijn, dat weet ik niet. Maar hij had iets mystieks en iets. Hij kon dingen ook altijd heel goed uitleggen. Dat is ook wel heel prettig. Als iemand iets goed, duidelijk, voor een kind begrijpelijk kan uitleggen. Dat is wat een kind wil, hè? Ja, tuurlijk. Maar er zijn er tegenwoordig niet zoveel meer die dat goed kunnen, hoor. Dan wordt altijd snel over alles heen gehobbeld. En hij ging er gewoon voor zitten en legde je het net zo lang uit tot je het begreep. Nou, dat heb ik zeer gewaardeerd, denk ik. Ja. Ja, de eerste zingende vogels, vliegende vlinders. Maar misschien wel het meest ultieme voorjaarsgevoel krijg ik van bosanemonen. En die bloeien hier met tienduizenden tegelijk op landgoed Staveren. En het is een typische voorjaarssoort van die vochtige bossen. Langs de Staverdense Beek. En dat is een bosplant. En dus ze genieten nu van de zonnestralen, want straks komen die hier niet meer. En sowieso genieten ze van de zon, want 's nachts hangen ze met hun kopjes naar beneden. En als 's ochtends de zon opkomt, dan buigen ze langzaam omhoog en klappen de bloemen open totdat het donker wordt en dan gaan ze weer hangen. En die bosanemonen die vallen heel erg op, maar als je heel goed gaat zoeken, dan staan er nog veel meer voorjaarsbloeiers. Hier staat bijvoorbeeld bittere veldkers, familielid van de pinksterbloem. Hiertussen staan nog klimop-eerprijsjes en een plant zonder bloemen. Dat is deze, een van de vele varens, stekelvaren. En die zit er helemaal opgekruld in het blad. En in het voorjaar rolt het helemaal open en komt dat grote blad tevoorschijn. En als je hier over een maand gaat kijken, dat is het enige wat je nog ziet, zijn die varens. En al die andere voorjaarsbloeiers die zijn helemaal uitgestorven. En die komen pas volgend jaar weer tevoorschijn.
wat voor leven leid je eigenlijk hier als eigenaar van het Barrebos? Is dat nou elke dag weer dat je denkt, goh, genieten? Of draag je iets met je mee dat je denkt van, dit moet voort blijven bestaan? Dat kan allebei. Je kunt en genieten en het gevoel hebben dat het voort moet blijven bestaan. Maar is het een balans dan? Ja, maar het gevoel hebben dat iets voort moet blijven bestaan is niet een last. Dat zie ik niet als een... Ja, het is een gevoel en je moet wel iets doen om daar gevolgen aan te geven. Maar het is niet zo dat ik daar nog gebukt onder ga. Absoluut niet. Het genieten is nog altijd meer aanwezig? Geniet veruit het meest, ja. Absoluut. Maar heb je ook een plan voor de toekomst? Nou, ja, heb jij een plan voor de toekomst? Hè? Ik bedoel, mensen ik heb geen erfenis die ik met me meedraag. Waarvan ik denk dat moet persen slagen. Ieder mens heeft een bepaalde toekomst, idee over zijn toekomst, wat niet altijd heel erg vastomlijnd is. Ik heb wel een idee dat ik in ieder geval een opvolger wil die het in grote lijnen in stand houdt. Niet alles in detail. Ik ga niet over mijn graf reageren. Dat zou ik nooit willen. Maar ik zou wel willen, dat ik het iets voorzichtiger zeg, dat de sfeer van nu, een beetje dat ideaal, dat wel overeind blijft. En waarom? Omdat ik ook merk dat aan juist jongere mensen die er nu komen, dat ze het eigenlijk net zo leuk vinden als ik toen ik klein was. Dus kennelijk is er iets universeels wat door alle leeftijden heen gaat, wat toch de moeite waard is. En daarom denk ik dat het belangrijk is dat het blijft bestaan. En niet specifiek voor mijn familie, maar gewoon voor de maatschappij. En je moet je voorstellen, voor een paar weken is dit een veld vol met verschillende bloemen. En nu staan er eigenlijk alleen nog maar pinksterbloemen. Maar pinksterbloemen zijn net zoals de andere bloemen die nu al bloeien, vroeg in het voorjaar, wel een hele belangrijke nectarbron voor de vroege insecten. En her en der vliegen ook al vlinders rond, klein geaardwetje, klein koolwetje. Er zitten een aantal oranje tipjes, die bovendien die pinksterbloemen ook gebruiken om hun eitjes op af te zetten. Daar leven de rupsen van. En er vliegen al de eerste insecten. Nou, in dit soort vochtige graslanden langs de beek, op een mooi oud landgoed, afgewisseld met kurkdroge heidevelden, oude beukenbossen en dieren van het minuscule kleine vuurgoudhaantje tot het reusachtige edelhert, die gigantische afwisseling, ja, die maakt wat mij betreft de Veluwe een plek op de werelderfgoedlijst meer dan waard.